Hi, welkom in mijn studio. Ik dacht, ik laat mijn gezicht maar weer eens eventjes zien. Het gezicht bij Carla Creaties, dat ben ik. En ik heb voor de gelegenheid van de introductie maar een leuke Tante Betsy aangetrokken ja, in het thema eigenlijk. Hè? Want het nieuwe thema is plantpots. En daar wil ik wel even wat dieper op ingaan, want het is niet zomaar een potje. Ik heb een tijd geleden wat illustraties gedaan op porselein en op glas. En vond ik het ontzettend leuk om, ja, ik vind het nog steeds leuk om alles een gezichtje te geven. En daaruit is dat ontstaan. Ik zal ze even met jullie doornemen, want ik heb natuurlijk ook personeel. Ik doe het niet in mijn eentje. En hierbij wil ik je even laten zien. Kijk bijvoorbeeld deze jongen. Deze die gooit bijna uit zijn potje. Hij wordt steeds groter en af en toe krijgt hij een heel mooi bloemetje. Dit heb ik gemaakt op glas. Met een porseleinpen heb ik gezichtjes gemaakt. En nou, allemaal verschillende karakters natuurlijk. Ik zal ze even met je doornemen. Ik heb er een aantal. Deze Grumpy One. Die zijn er natuurlijk ook, hè. Die Grumpies. En ik heb eentje die is ontzettend trots natuurlijk op zijn bloemetje. En dan hebben we deze nog. Die gooit ook bijna uit zijn potje. Die is altijd... daar heb ik mijn inspiratie van gedaan met de humor. Dus deze die heeft echt heel veel humor. Moet ik ontzettend mee lachen. Dit zijn natuurlijk plantpots in het echt. En dit zijn allemaal dezelfde potjes ook. Maar voor de stempels die ik heb ontworpen had ik het idee om allemaal verschillende potjes te ontwerpen. Met daarin ja, plantjes. Wat eigenlijk een beetje de haren zijn. En die kan je dan met elkaar combineren. Het is november. Het was de bedoeling dat hij uitkwam in oktober, de woonmaand. Zodat je lekker binnen potjes kan zetten. Maar natuurlijk kun je ze ook in de zomer gebruiken. Zet je ze gewoon buiten met een plant erin. Er is ook een kerstboom bij bijvoorbeeld. Dus oftewel een dennetje. En die kan je kerstballen geven. Dan kan je gewoon je kerstboom erin zetten. Nou, hoe leuk is dat? Ik laat ze gewoon even aan je zien. Dat is misschien het makkelijkste. Ik neem ze even met je door. Ik heb ze nog niet zo heel lang in bezit. Dus ik kon nog niet zo heel veel voorbereiden. Ook het stencil kwam wat later. Dus, maar ik heb wat voorbeelden. Dus je kunt wat inspiratie opdoen. En er komt vast nog veel meer inspiratie. Dat onder andere door Sisvolk, Francisca. Die heel veel inspiratie voor mij verzorgt. En nu is daar ook bij Jacqueline de Groot. Die zal ook inspiratie doen met mijn stempels. En die zie je binnenkort voorbij komen. Dus allemaal hartelijk welkom in het creatieve team. En ik wens jullie vast heel veel plezier met de plantpots. Maar we gaan ze eerst even doornemen met je. Dat is wel zo handig. Tot zo. En hierbij de producten. Ik begin met plantpots 1. Die ziet er zo uit met een soort kerstboom. Tenminste, die kun je ballen in hangen. Dan heb je een leuke kerstboom. En een cactus, een orchidee en zo'n gatenblad. De potjes kan je natuurlijk allemaal wisselen met elkaar. Die kan je verschillende plantjes geven. Alle tweede series zijn uitwisselbaar. Ik heb een gieter met wat water, bloemetjes en blaadjes als achtergrondpapier te maken. En de tekst daarbij. I get so happy when you talk to me. Ik word zo blij als je tegen me praat. En believe in yourself. Geloof in jezelf. Nieuw home, nieuw huis. Ook erg leuk als verhuiskaartje of als iemand geluk te wensen in zijn nieuwe huis. Plantpots 1. En dan hebben we hier plantpots 2. Met zo'n pannenkoekplant. Ja, dit is een soort bamboeachtige plant. Die staat bij ons in de vijver. Erg leuk. Dit is een cactus weer en een sansevieria. Wat blaadjes erbij, wat hartjes om te combineren. Sorry, I have plans this weekend. Zo, ja, kan natuurlijk niet, want ik had al plannen. Maar plannen in plaats van plannen. Planten. Ik had planten dit weekend. En de tekst. May love and joy fill your home. Dus mag liefde en geluk jouw huis vullen. Because you are plantastic. Omdat je fantastisch bent. Dat zijn deze. Plantpots 1 en plantpots 2. En dan hebben we ook voor de Duitse markt heb ik ook de Duitse teksten. Waar Johanna mij erg mee heeft geholpen.
En de Duitse teksten daarbij. En dit is de Penpots 2. Even kijken. Dat is die. Dan heb ik ook nog stempels voor als achtergrond. En ik noem dat de wallpaper pattern. Dus ja, behangpatronen. Dit is nummertje 1. Het is natuurlijk een hele stempel die je dus voor gedeeltes kan gebruiken en ook helemaal in zijn geheel. Belangrijk hierbij is dat je een goede stempelhulp gebruikt, zodat je altijd op dezelfde plek stempelt. Mocht je bepaalde vlakken niet helemaal goed beïnkten, dan kan het zijn dat hij niet helemaal goed afdrukt. Dus dat is wel even belangrijk om te weten. Het patroontje is geïnspireerd op het behangetje wat hangt in Tante Betsy Brand Store. Grappig hè? Vond ik zo'n mooi patroontje. Dat is die. En dan heb je datzelfde idee, maar dan met vakjes. Even goed, dat hij goed scherp stelt. Met vakjes, hexagon geloof ik dat het is. Dat is dan wallpaper pattern 2. Kijk, dat ziet er zo uit. Er zijn ontzettend gave dingen mee te maken. Je kunt ze natuurlijk gewoon zo beïnkten. Maar je kunt daarna ook allerlei effecten geven. Dat laat ik je zo even zien. Dus we hebben potjes die je met elkaar kunt combineren. Ik zal nog heel even gauw laten zien hoe dat in zijn werk gaat. Je hebt de plantjes, die stempel je. Of de potjes, die stempel je. En dan kan je het plantje bovenop stempelen. Je gebruikt dan die kleerblokken. Daar kan je doorheen kijken. En zo kan je ze makkelijk op elkaar stempelen. Dan hebben we ook nog leuk een stencil. Ik heb hem nog niet als verpakking binnen, dus ik doe het even zo om te laten zien. Dit is te gebruiken gewoon als kaartje met gewoon vakjes. Daar kan je de plantjes inzetten bijvoorbeeld. Van origine is het een raam. En achter de raam kan je dan plantjes naar buiten laten kijken. Die zet je dan hier achter op de vensterbank bijvoorbeeld. Dat zijn natuurlijk verschillende mogelijkheden. En dit zijn dan de luiken die je dus zo in kan klappen. Je neemt het stippenlijntje over. En je kunt het vouwen. Dan krijg je luikjes. Ik laat het heel eventjes zien. Als voorbeeldje zometeen. Hier heb ik een houtpatroon. En dat houtpatroon dat kan je natuurlijk ook gebruiken bijvoorbeeld met het vogelhuisje. Het vogelhuisje van Birds. Daar kan je leuke houtpatronen op gebruiken. Je kunt het embossen. Dan komt het een beetje naar boven. Ik laat eventjes zien een voorbeeldje. Kijk, deze bijvoorbeeld. Die heb ik gemaakt als houten luikjes met voor mensen die een nieuw huis hebben. Nieuw home heb ik dan op een bordje gemaakt. De hartjes zie je dan. Zo. En dan kan je hem openklappen. Zo kan je je kaartje ook meteen neerzetten. May love and joy fill your home. En hier staan de potjes dan achter het raam naar buiten te staren. En daarachter weer het behangpatroon. Je kunt natuurlijk ook een verhoging maken. Dat je alles op een verhoging zet zodat het raam naar voren komt. Er zijn allerlei leuke dingen mee te verzinnen. Dat is dit voorbeeld. Even kijken, dan zal ik eventjes een ideetje laten zien wat je zou kunnen doen met zo'n achtergrondstempel. Kijk bijvoorbeeld deze. Dit patroontje. Als je dat dan stempelt, dan krijg je dit. Dit is gestempeld. En dit heb ik ingekleurd. Met een Adam brushpen toevallig en een witte Posca. Kijk, dan kan je zo'n patroontje maken. Hoe gaaf is dat? Zie je het? Van licht naar donker, van donker naar licht. Het is gewoon even als voorbeeldje te laten zien hoe gave dingen je kunt maken met zo'n achtergrondstempel. Dan heb ik deze voor je als voorbeeld. Hoe gezellig allemaal op een rijtje. Met allemaal verschillende potjes. Allemaal verschillende plantjes daarin. En hier heb ik gebruikt een brushpen. Deze van Edding. Die werken erg leuk. Krijg je zo'n waterverf effect. In combinatie met een waterbrush. Because you are plantastic. Leuk, al die gezichtjes zo bij elkaar. Dan heb ik deze nog. Deze heb ik gemaakt met de Copics.
Nou, je zou denken dat ligt allemaal op elkaar. Nou, dat is wel het geval met de tekst. May love and joy fill your home. Die heb ik er zo leuk bovenop geplakt. Maar dit is helemaal plat. Ik heb dus een gedeelte gestempeld. En dan heb ik dat met kleurtjes, heb ik dat een beetje diepte gegeven. En hier lijkt het net of dat het bovenop ligt. Van donker naar licht. Potjes zo op elkaar gestapeld. Hoe leuk is dit? Het zijn niet heel veel voorbeelden. Normaal heb ik maar ontzettend veel voorbeelden. De tijd was beperkt. Maar ik hoop toch dat jullie er erg veel plezier aan gaan beleven en ermee aan de slag gaan. En dan zie ik natuurlijk ontzettend graag wat jij ermee hebt verzonnen. Dus tag me even at Carla Creaties. Dan kijk ik graag met je mee. En ik ben ook reuze benieuwd wat jij vindt van deze leuke nieuwe serie Plantpots. Bedankt voor het kijken. Graag tot de volgende keer. Subscribe eventjes. Volg me. En dan zie je elke keer een nieuwe video verschijnen. Groetjes!